Op zaterdag 18 maart vond het jaarlijkse sportgala van gemeente Heezeleende plaats in het Perron. Het gala werd geopend met het huldigen van alle teams die in 2016 een kampioenschap wisten te behalen. Zij ontvingen uit handen van burgemeester Verhoeven en de wethouders Toon Bosmans en Wilma van der Rijt een medaille of een handdoek. De zaal was goed gevuld met natuurlijk veel sporters. Dansvereniging 4LDC verzorgt een energiek optreden. Het sporttalent van het jaar 2016 is taekwondo Job Maassen. Waarom denk je nou dat jij nu gewonnen hebt deze keer? Ik heb iets meer, wat meer prijzen gewonnen. En wat voor prijzen waren dat? 1 keer goud, 2 keer brons en 1 keer zilver. De sportploeg van het jaar 2016 is het dames 1 team van voetbalvereniging Dossel. Wat dachten jullie toen je hoorde dat je de prijs gewonnen had? Nou, Elle is echt iets. Ja. Wow. Ja. Wow. Fijn. Wow. En jij? Ja. Jee. Leuk. Wow. Jee. En jij? Ja, ik vond het echt fantastisch. En nou even zonder grappen. Waarom hebben jullie gewonnen en niet Willem Tell? En niet, wat was het derde nou even weer eens even? Ja, waarom niet die fantastische danseressen? Maar waarom het damesvoetbal Dossel 1? Ja, wij komen er net bovenuit. We springen eruit. Waarom? Waardoor? Door de gezelligheid. Gezelligheid maakt jullie een goed team? Ja, dat denk ik wel. Maar wat nog meer? Ik denk dat wij goed op elkaar ingespeeld zijn, waardoor we gewoon een team zijn wat eigenlijk ongeslagen kampioens geworden vorig jaar. De sportvrouwen van het jaar 2016 zijn synchroonschaatsers Moira Heuts en Charlotte Vinclair. Sportvrouwen van het jaar 2016. En hoe voelt dat nou? Ja, echt superleuk. Ja, heel onverwachts. En we zijn er kei blij mee natuurlijk. Ja, ook heel erg blij. Gewoon niet verwacht. Hadden jullie enig idee waarom jullie nou net de sportvrouwen van het jaar geworden zijn? Nou, we hebben afgelopen jaar natuurlijk wel veel gepresteerd. We zijn Nederlands kampioen geworden. En we gaan binnenkort naar het WK in Amerika. Dus ja. Ja, we trainen er in ieder geval heel hard voor. En ook echt superleuk. Ja, dat we nou genomineerd zijn en ik hoop ook dat het synchroonschaatsen hier ook iets bekender wordt. Mm. Want ja, het is natuurlijk nog vrij onbekend in Nederland en het zou echt heel leuk zijn als het nog meer kan groeien eigenlijk. De sportman van het jaar 2016 is een hele snelle jongen, Max Dijkmans. Max Dijkmans. De sportman van het jaar 2016 is karter Max Dijkmans. Max, van harte gefeliciteerd jongen. Wat een prestatie. Hoe voelt dat vandaag om zo te winnen? Ja, het is gewoon, het is nog steeds een verrassing. Vorig jaar de overwinning, de eerste overwinning, dat was al een verrassing. Toen het kampioenschap, dat had ik van tevoren niet verwacht. Toen de nominatie voor sportman van het jaar, daar was ik al heel blij mee. Want ja, ik ben toch de herde en ik ga altijd voor een podium. En toen hoorde ik dat ik sportman was, dus dat had ik echt niet verwacht. Je straalt er ook helemaal van. Waarom denk je dat jij het geworden bent? Want je had natuurlijk ook hele sterke tegenkandidaten. Ja, waarom ik het geworden ben. Ze zijn al drie waren we even goed. Want jij traint elke dag, hè? 'S avonds. Ja, 's avonds doe ik heel vaak helpen met sleutelen aan de kart of aan mijn Mazda die ik gekocht heb. Of ik doe een keertje sport of zo, ja. Een oeuvreprijs is er voor Hans de Jager van Hockey Heezen. Hij wist de afgelopen jaren de club in de volle breedte op hoger hockeyniveau te brengen. Daarmee leverde hij verschillende internationals af, die wij zelfs op Olympisch niveau mochten zien schitteren. Maar wat zijn nu de plannen van de winnaars voor de toekomst? Ik wil graag naar grotere toernooien en in het buitenland.
Maar we hopen de top 5 te halen wel. Nou, mooi streven. Dat is de ambitie voor dit jaar? Ja, ja zeker. En de volgende jaren, durven jullie daar al iets over te zeggen? Nou, we hadden al niet kunnen dromen dat we nu op het WK gaan staan natuurlijk. Dus ja, dit is al een prestatie op zich. Maar ja, we zien wel wat de toekomst brengt eigenlijk. Eerst eigenlijk dit WK knallen en dan volgend seizoen zien we wel weer. Ja. Maar in ieder geval wel in de autoracen. Daar wil ik wel een stap in maken. Maar dan moet je niet denken aan Max Verstappen-achtig iets. Want ja, dan moet je gewoon miljoenen mee hebben. Ja, dan moet je een heleboel sponsors zoeken, hè? Ja, en ik ben gewoon een dorpsjongen. En ja, ze hebben toch liever iemand met wat centjes. Ja, je weet het nooit, hè Max? Dromen mag je niet opgeven, jongen. Dromen mag altijd. Zo is dat. Heel veel succes wensen we jou. Dankjewel. Tot ziens. Tot de volgende keer.